have to face the emptiness I feel inside without you, and find a way to make it through another day. Ja, waar kennen we net? Dit is een grote hit. Another Day van Buckshot LeFunk. Het is net zomaar dat we deze even draaien. Want het had intussen alles te krijgen met de gast die ik hier aan tafel ha. Sietse Huisman. Ken je als drummer, muzikant natuurlijk al heel lang hier in deze provincie. Maar is dit fort even niet vullen? Waarom draaien we dit nummer eigenlijk? Omdat ik in januari een tour met deze artiest wang dus op verschillende podia in het land. Ja, wauw. Ja, dat is wel bijzonder, hè? Ja, hoe werkt dat in het wereldje? Hoe kom je bij zo'n meneer? Of mevrouw of band? Is, nou ja, dat is natuurlijk een soort van namen en netwerk. En zat al die Amerikanen vaak bij me komen. Gong dit natuurlijk op dezelfde manier. Hij kon een show doen. Er kwam een datum. Maar hij had een band nodig. En toen kwamen ze bij mij. Ja. Nou ja, en dat roept dan wat uit de hand. Want inmiddels staan er 5 shows met deze man. Wauw. Alleen in Nederland of gist ik nog het boek? Nee, alleen nog Nederland. Ja. Maar daarna gaan we naar Italië, met The Pact en met hem. Om ik een duet op te nemen. Want we zijn met mijn album bezig. En als het goed is, ga straks ik een versje draaien. Ja, we zullen straks even wat van The Pact te zien. Van de bands was toen al behoorlijke tijd heel druk met bist. Samon, ik bedoel, zo'n concert, hè? Ik bedoel, wordt full length, oorloeren of zo? Ja, oorloeren. Ja. Budget is dan met cassettebandjes en YouTube-filmpjes, al die noemen ze te hollen leren. Hoe werkt dat eigenlijk? De procedure gaat uit het algemeen als volgt. Frank die stuurt dus het repertoire op. Dus alle mp3's of audio die erbij hebt. De bladmuziek erbij, de charts. En dan is het, heren, bereid u even voor. Nou, dus dan gaat iedereen thuis en mij aan het werk. En dan wordt er dus hoe daar repeteert. Dan spelen we dus dat hele repertoire spelen we terug met hem. En dan wordt het set. En jongens is dan gelijk de eerste show. Ja. Nou, en dan de eerste show, dan moet het eigenlijk staan. Ja. Zo gaat het eigenlijk heel vaak. Hoe groot is de band eigenlijk? We zijn maar 7 jaar. Dus Frank McCamp is pianist, toetsenist. En we hebben Jeff Sopakua op gitaar. En Ronald Jonker, ik een Fries, op basgitaar. Wat voor circuit komt dan te loon in Nederland? Had je dan over de theaters? Of nee, het is echt wel de poppodia. En dan speel je bij een vreemde eind in de bijt. Maar dat is gewoon omdat ik zwak voor de eigenaar van de locatie heb. We kennen goed met elkaar. Dat is in een Grand Café in Emmen. Daar doen we in een voorstelling. In een concert. Ja. Dus het graag? Zou op een paard met zo'n band, Amerikanen, ze komen invliegen, je doet je ding, 5 optredens verder, die jou gewoon horen, hij gaat naar Schiphol en doe eerst naar Friesland? Nou, ten eerste werk ik echt heel graag met Amerikanen. Wat is het verschil? Dat is altijd top. Dus echt altijd professioneel. Ja, het is gewoon top of the food chain, zou ik maar zeggen. Er is geen geklooi, geen gefrut. Het is altijd vet. Ze bereiden goed voor, dus er is gelijk wist aan tabist. De workflow, de werkethiek. Het is gewoon Amerikaans. Het is gewoon, dat is een hele andere cultuur. Ten eerste is de popmuziek daar zo'n beetje uitvoeren. Samen met Engeland natuurlijk, hè? Ja, maar uit Amerika komt wel een hele protte, hè? De blues, de soul, de R&B, de hip-hop. Volgens mij haast het hele listje. Nou, dat bedoel ik. Dus die muziekcultuur die is daar natuurlijk heel intens en op een extreem hoog niveau. Ik bedoel, er wordt overal wel pruts natuurlijk. Maar dit soort lieden die hier dan op mijn paard komen, dat zijn mensen die dan vaak in grutte acts werken. Bijvoorbeeld, we hebben 2 tours die in mij Adam Hawley. Nou, Adam Hawley wie de gitarist in de live band van Jennifer Lopez. En bij Josh Stone. Nou, dat is een beetje het niveau. Ja. Nou, en dat soort figuren die vleeren hier dan zo nou en dan heen. En die wieten mij dan te vinden. En dat gaat natuurlijk, dat heb ik opbouwd door de jaren. Omdat ze natuurlijk connecties en samenwerking met meesten gast. En dan van hier komt het door. Maar ik krijg vrij regelmatig dus omvragen van lieden uit die contrij. En die dan zeggen van, ik ben op tournee met bijvoorbeeld een artiest. En dan wil ze eigenlijk nog even wat langer blijven. En van, kunnen we hier net even bij die even iets doen? En dan zo gaat het dan vaak. Ik kreeg 2 maanden Lien, de bandleider van Billy Joel bijvoorbeeld. Toetsenist en bandleider van Billy Joel. Ja. Dat geven we dus 20, 24 nog wel iets mee doen. Maar ja, dat is natuurlijk heel bijzonder. Dat is gewoon eigenlijk voortdurend met dat soort mensen te maken krijgt. En dat is maar die zelf natuurlijk. Hè. Dus het is heel inspirerend om in Nederland
in Nederland gebeuren geweldige dingen. Er is natuurlijk ook fantastische muzikanten en wij kennen ik wel wat, ja. Maar de Nederlandse muziekcultuur is... Ja, eigenlijk hebben we geen muziekcultuur. Weet je wel, bij alle respect, het is toch vaak bierfeesten en slagers en hoempa. Ja. Met alle respect, alles bij de wees. Of het is, wat we nou een hoop show, dat al rond de 2 decennia, is de dancecultuur is natuurlijk enorm hier. Maar het is zeker in deze tijd, het is toch wel, we leven toch wel een beetje in een soort van geplastificeerde McDonald's-cultuur op dit moment. Ja, dat is natuurlijk overal in de maatschappij. Ja, de snelle hap, hè? En we hebben natuurlijk zeker in de neoliberale flow van de oude 22 jaar is de cultuur net echt op de kaart zet. En met alle gevolgen van dien. En dan, dat is toch wel een groot verschil. En het is net alle keer fantastisch. Hè? In Amerika is de concurrentie natuurlijk echt enorm groot. Want zeker zo'n stad als L.A. Op een dak stinken eerst en dan gooit in elke richting een stie. En dan rekken ze wel een fantastische zanger of zangeres bijvoorbeeld. Ja. Hè? Maar goed. Another Day. Ik neem aan dat is de hit al... Had je al in de holle kist de hit al? Nou, we hebben vroeger wel een spelen op privéfeestjes en dat soort dingen. Dus die zit nog wel. Straks de Pact, want daar ben ik al even het plan omheen. Je moet nog even wat van draaien. Maar ondertussen best mij van alles dwaande. Ja. En hier van in het eerst springende projecten, of tenminste ik neem maar een project, is Drumpraat. Drumpraat. En dan ben ik mij on tour. Ik is echt theaters, popzaal in. Exact, ja. En ik moet even zeggen, Triggerfinger zien van mijn favoriete bandjes. Dat is mij Mario Gozens. Ja. Best op een paard west. Mario, ja zeker. Zo Drumpraat kent 2 takken. We hebben de internetversie. We hebben dus op YouTube, op mijn kanaal. Dus voor de luisteraars, ik wil leuk om even te checken. Ga maar eens naar Sietse Huisman Official. Daar staan alle afleveringen van. Daar praat ik met alle bekende Nederlandse, maar ook buitenlandse drummers. En dan hebben we het over het leven, maar het drummersleven. Maar daar gaat het ook over de technische dingetjes. Hè? Wat is die, hoe spelen ze dat en hoe is dat ontwikkeld? Of wat is die favoriete snare drum? Dingen die eigenlijk de meeste mensen in zak interesseren, behalve drummers. Ja, precies, drummers, ja. Maar dat zijn juist de onderwerpen die we dus net hanteren bij de voorstellingen. Want Drumpraat heeft dus nog een tweede tak. Dat is dus de voorstelling. En daar staan we dus meestal maar in theaters, muziekpodia, stichtingpodia, dat soort locaties. Daar gaat het eigenlijk over het muzikantenleven. Ja, en het is eigenlijk, ik omschreeuw het altijd maar als volgt. Het is een mix tussen een concert, college tour en Vandaag Inside. Zo mag het eigenlijk zien. Dus er wordt lekker spelen, mijn backing tracks, mijn koor. Maar alle wilde indianen verhaal van hoe wie dat alle keer en de best op tournee was met die en hoe wie dat om die maar vertel eens iets gags en wat voor idioots hij zal ik met mij maken en hoe wie dit en hoe wie dat. Daar gaat het eigenlijk over. En er is interactie met het publiek. Dus het is een fantastisch concert. Maar budget, bijvoorbeeld in het geval van Mario Goossens, die is in tussen Hoorn Haast. Ja, al 2 keer. Hè? Ja. Dat mag wel in verdiepen wat voor persoon het is. En in de bands wat die spelen had. Ja. Maar daar gaat wel wat huiswerk vooral over. Hè? Nou, ten eerste, we kennen elkaar al een keer. Hè? Het is correct als mij de voetbalwereld. De een speelt bij Cambuur en de andere speelt bij Heerenveen. Om het maar even lokaal te horen. Maar die jongens die kennen elkaar ik wel weer. Wissel, wat ze hebben samen de jeugdopleiding maken. Of ze komen bij elkaar in. Of weet ik volle wat. En ja, dat is in de muziek is het natuurlijk correct zo. Dus bekest elkaar. Dus wist ik een hoop van mijn koor. En ik heb één keer geleerd, voorbereiding, dat is redelijk zinloos. Want het verhaal gaat eigenlijk, ja... Het zit alle kanten op. Nou, dan mag het zo om dat ik gewoon een rem opzetten. Want als het één keer los gaat, dan gaat het los, wist je wel. Ja. Nou ja, en dus ik even een aanleiding om die tevreden om deel te komen. Want er komt een... tweedelig bijna zoek ze optreden voor de Cesar Zuiderwijk. Ja, ik ging een Drumpraat on tour doen. Maar Cesar Zuiderwijk van de Golden Earring. Ja. Ik heb al 2 keer deze voorstelling met Cesar dien. En dat wie onleiding om te zeggen van... Godverdikke, dit maar we wat vaker doen. Dus we hebben een hele tour. We gaan 9 voorstellingen gaan we spelen door het Loon. En 2 in Friesland. En we doen 2 in Friesland. Ja. En de eerste is op 8 december in het Badhoes in de West-Rijn. Mooi plak. Ja, fantastisch, ja, dat is fantastisch. En de dag daarna, dus op 9 december, dan spelen we in de Skans in de Gediek. Daar ben ik ooit begonnen. Dat is voor mij wel een leuk cirkeltje wat rondgaat. Want ik ben natuurlijk eigenlijk... Ik ben geboren in Jersum, maar ik ben opgegroeid in de Gediek.
En ik had mijn eerste optreden in de Gediekhoorn. Bij de plaatselijke muziekfanfare, korps, brassband, achter iets moest ik toen invallen. En dat die op dat podium in de Skans, vanuit de muziekskwallen. En dat is natuurlijk heel leuk dat ik dan later dan de NOM maar Cesar stier. Ja, even ook Cesar Sprutsen, want er is correct een boek uitgekomen. Wat alleen maar in je noemer geeft van hun, hè, van Golden Earring. Daar zijn natuurlijk de drummer van, Radar Love. Maar horen we eerder hoe zo'n Golden Earring dan nog wat te vertellen, of juist wel? Nou, dan krijg je ding te jaren. Of ben je Jan te kwaad? Ja, dan krijg je ding te jaren die is nog nooit jaren hast. Dus alle ins en outs, alle gekkigheid. Hoe gong dat in die tijd? Hoe wie dat in de oefening? Hoe is dat nummer om te beginnen ontstaan? Ze zijn natuurlijk ook heel succesvol in Amerika geweest. En alle avonturen die ze daar beleefd hebben. Ze hebben een keer een tour in met Led Zeppelin. Nou, daar kiest alle ins en outs over. Ja, en de Who had in hun fapprogramma's staan. Ik bedoel, het is echt fantastisch. Hallo. Ja, die man had een legacy. Die had zoveel een mooi verhaal. Ja. En elke jongen is weer roos. Want ja, ik bedoel, een heel leven kent volle verhaal. En elke keer dan drukt ze weer op een oorknop en dan komt er weer wat nijs. Dus het is heel bijzonder. 2 keer Friesland dus. Pakt hij helemaal uit met zijn drumstijl? Ik bedoel, want wij kennen hem natuurlijk ook van de programma's inmiddels dat hij met een enorme drumstijl altijd weer presentaties doet. Maar ja. Heeft hij zijn eigen drumstijl mee? Of hij heeft gewoon zijn eigen set bij hem. Ja, zeker. Dus we spelen je samen en los van elkaar. En meestal ken ik ding Vreetje. Ja. Dat is ik de Mike interactie, dat is heel leuk. Meestal mag je absoluut vragen stellen aan mij of aan Cesar. Ja. Hoe ziet dit, hoe wie dat? En er komen altijd weer mooie verhalen uit. Ja, leuk man. Ja, 2 keer in Friesland dus in een tournee van totaal Njogen. Had je nog meer van dat soort mensen op tegen of eerst even Cesar in dit geval? Nee, short gaat eigenlijk de hele titel wat terug. Ik heb natuurlijk een pool van fantastische en bekende drummers waar ik dan uit Putten ken. Dus de programmering doe ik voor een deel zelf. En een gearworking met Jeroen Toussaint van het Bolwerk. Ja, die is de programmeur, ja? Ja, maar Jeroen die vindt het zo'n mooi project dat we werken in ieder geval nou together. Het is het tournee ik boekt. Dus het is gewoon ontzettend vet. En merk gewoon dat mensen echt, mensen die ben helemaal gefascineerd. Dus het is een mooi concept. En het is een uniek concept. Ja. Wat had verder nog beduid voordat we de pack nog beginnen? Want er bent natuurlijk een man door tournees, muzikanten, projecten. Nou ja, ik werk natuurlijk nog steeds 1 dag in de week op de Academie voor Popcultuur. Dat is ook heel erg leuk. Werk ik wat meer een bepaalde kant op de komende tijd. Is dat openbaar met Willeke? Willeke Alberti? Willeke Alberti, dat speelt het nog steeds. Ja. Willeke die had een stichting, de Willeke Alberti Foundation. Want we zijn natuurlijk stoppen met alle grote shows. Dus de theaters en de... Dat woorden ze net meer? Nou, ja, ze vindt de druk net meer fijn. Maar ze heeft die stichting. En dat is echt, dat is nog heel belangrijk voor haar. Dus we spelen hier nog wekelijks met haar. Okay. En meestal in verzorging en bejaardenhuizen. In de midden. Ja. En zij wil die stichting ze gewoon terugzetten. Dus bij leven en zolang als het kan, was het nog zelf aan. En dan was het stokje toch een beetje oerjaan aan oren mensen die dan zeg maar de hoofdartiest binnen van die stichting. Ja. Dan de Pact. De Pact. Die favoriete bandje, om het zo maar zo te drukken. De Pact is eigenlijk de club die ontstond is uit al die gearworking, maar die buitenlandse artiesten. Dat op een gegeven moment hebben we dat maar eens een beetje namen doen en een soort van verste samenstelling doen. En uiteindelijk is dat een verste samenstelling geworden, maar Gianni Fancini, saxofonist uit Italië, die wen het Erik, en Selina Albright, de dochter van Gerald Albright. Gerald Albright kennen de meesten misschien als die man die mooie solo spelen bij Earth, Wind & Fire bijvoorbeeld. Ja. En dat is nou eigenlijk de band. En we hebben een EP hebben opgenomen. We straks een noemen van draaien eerst. En we zijn naar materiaal aan het meisje. We zijn in maart in Italië geweest. Daar hebben we naar stikken maken en opnemen. En daar gaan we straks weer heen om de ding uit te maken. En we staan op het punt om een deal te tekenen in Italië bij een label. En dus dat is heel veelbelovend eigenlijk. Ja, want ik heb altijd het gevoel dat het wat projectmatig weer, maar dat kan wel eens een serieuze... Nou, het is eigenlijk mijn eerste band. Ja. Zo was het zien. Ja. We spelen hier net heel vol, omdat natuurlijk in Nederland is het toch... Of Nederland, in de wereld is het momenteel eigenlijk wel wat verhoren.
Dus we brengen vooral materiaal uit, singles. En we doen alleen maar wat gruttere shows. Ja, precies, ja. Ja. Te gek, man. Ja, het is een internationale act gewoon. We hebben in september een paar shows die en ja, het is wel heel vet, hè. Het is een soort, ja, maar het is eigenlijk een soort mix tussen ja, Justin Timberlake, Prince en Janet Jackson, zeg maar. Zoiets is het. Helemaal goed. Succes, jongen. Dankjewel, man. But you won't ever find me silent. You can find me telling everyone that trouble's on my mind. You can find me making noise so no one's left behind. I can't dig the truth out of the lies, but you will never find me silent.